Moet je niet vastzetten, Frank? Nee, hij krijgt het vast. Kom maar, gaan wij daar even staan. Nee, kom. Anoukje, even bij oma blijven, schat. Atreo kan zo wegschieten. Rij ik vanmiddag wel even terug. Dan zet ik ze vanmiddag samen nog even op de wei. Dan zet ik ze s'avonds binnen. Dan hebben ze niet meer buiten gestaan. Ja, daar gaat hij weer. Kom maar. Moet hem niet vastzetten, vrouw? Zo, de roet in, hè? Oh, we zijn lekker suf, hè? Nou, daar gaat hij weer. Oh, de tandarts, ja. Oh, hij is dood. Hé, papi! Maar hij staat er beter bij als Driemertje net. Driemer was echt helemaal joep. Oh, maar hij gaat ook. Hij gaat ook. Even hier blijven, kom. Aan deze kant, jongens. Moet het ook bij hetzelfde bij je? Ja. Oh, joehoe! Komt er al! Komt er al! Ik ben wel naar jou. Lizzie! Rij je het rechts vast, Bart? Ik denk dat er meer. Oké. Hoe is het met Driemer? Ga nou eens kijken. Heb je ook iets zo over honden om paarden te teken? Nee, wat verstaan is dat als je zo vaak onder zit, hè, dan eerlijk moet je wel eens kijken wat dat kost. Dan zeg maar in de herfst. Een keer de lijn laten staan. Kom eens hier, jongens. Kom. Ja. Niet achter Atreo. Lekker. Ja, dat weet ik niet.
En die hadden we bij die dat ook. Maar... Ja? Dat kan er zo weer en weer. Op zich. Als ik graag geen werk goed wil doen, dan moet ik het oh, hij bloeit goed. Ja. Nou lijkt hij nogal gauw vuiler. Van die ruine tanden, kunnen ze daar last van krijgen? Of? In principe niet. Ooit moet je wel een beetje inkorten omdat ze te scherp worden. Okay. Of te lang dat ze een kegel te prikken of ja, de ja. Veel. Dat kan ooit wel, maar dat is nog bij hem nog niet aan de orde hoor. Allemaal iets, jongen.
Gelukkig wel. Hij ontplast hem niet. Nee, dat is waar. Goed maken. Hij dorst, hij drinkt op. Hoe denk je wel gelijk goed om te gaan? Goed zo. Ga je ook even de middag in eten? Zo, weer lekker op stal, hè, jongen. Joh. Straks weer gooien. Nou mag je niet, hè. Even rusten van het spuitje. Ja, schat. Ja, hè. Joh. Ja, lieve jongen. Hé? En wie staat er tegenover jou? Hé? Wie staat er tegenover jou? Dat is Driemetje. Driemetje. Hallo, lieve schat. Hallo, ik ben ook al een beetje bekomen van de tandarts. Hé? Ja, Trio. Wil je mee? Hij is van de school af. Kom maar. Kom. Kom.